Hey, en superleuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Hier aan Mikey Eftel. En ik ben weer eens in de Efteling. Op een zaterdag hier. Die kamer kei gezellig. Het is winter Efteling. Super grappig. Dus ik heb even. Ik heb ook een GoPro bij. Dus. Die wil ik hier sowieso verder willen. Rita. Kijk, gezellig, we hebben hem niet überhaupt. Het is redelijk druk. De rest van de dag erin zit. Het is natuurlijk. Kijk, gezellig hier in de Efteling. Het is natuurlijk echt sfeer en beleving. Super gezellig. Het is natuurlijk het mooiste, leukste, gezelligste park. Lekker dat sluit de bakjes goed, sinds dat 7 uur open of zo. Dus daar, super gezellig. Gewoon lekker te sluiten in het park, is ook weer gezellig. Ik ga natuurlijk. Vandaag natuurlijk verschillende attracties bezoeken. Is ook weer gezellig. Ja, dat is wel leuk. Kijk naar de achtbaan. De achtbaan is wel zo leuk. We moeten heel even kijken of ze überhaupt open zijn. Ja, vorig, die zat standaard open. Maar meestal door volgens mij lagere temperaturen of zo. Buitentemperaturen. Dan wil het nog wel eens gebeuren dat ze hun achtbaan dichtgooien. Of nog later open gaan op de dag. Ja, hoeveel is. Ik heb de Efteling app daar in het middel. Daardoor kun je kijken van of de. Welke attracties er open zijn en welke ergens. Dicht zijn of later open gaan, weet ik het. Maar mensen, we zullen zien. Ik ga er sowieso vandaag een super leuke vlog voor maken. Het was super grappig. Vandaag ook eens. Ik heb op mijn abonnement de vriendentickets openstaan. Die zijn ook nou ingezet, want het is vandaag eigenlijk een blokweekend voor abonnementhouders. Maar ik heb vriendentickets gekocht. Daardoor mag ik toch op een blokdag naar binnen. Dus abonnementhouders hebben er dus goed eens twee per jaar of zo. Zoiets, weet ik het. Hallo! Kijk, rijders van Evelijn, die lopen in één keer hier. Dat is natuurlijk super leuk. Kijk, hier een rijder met een kabouter, dat is super grappig. Dus ja, mensen, ik ga een super leuke vlog maken. Dus blijf lekker kijken. En trouwens, ben je niet geabonneerd op mijn kanaal? Doe het dan even. Het zorgt ervoor dat ik zeker de 1000 abonnees al. Zeker over de 1000 nog. Dat ze nog niet zeker halen, zou ik tof zijn. Dan mensen, lekker. Jonge kijkers van mij, Kev, samen met Hotel en Rijkrijk, zoals de Python. Helemaal, volgens mij de Baron ook, die staan stil. Waarschijnlijk gaan ze later op deze dag toch wel open. Maar het is even afwachten van hoe laat en wanneer. Waarschijnlijk straks wel weer open. Althans, dat hoop ik. Misschien een keer zijn de later op de dag de buitentemperatuur gaan stijgen dat dan wel de achtbanen open gaan, maar ja, boeien. Even kijken welke attractie ik in de tussentijd ga doen, maar hou hier de rij wel even kijken of de oude tuffer open is en anders loop ik gewoon aan de andere kant van het park. Dus kom goed. Here we go.
Ja, Kees van mij, ja, welke goed is. De Piet dan is net open gegaan. Ik heb heel even staan wachten hier ook. Dus de is nu open gegaan. Dus als mensen hebben daar van Rijtje Piet dan. Ik ga er zoveel zin in mij. Zijn we Rijtje Piet dan. Dus dat is gewoon lekker. En dat is net open gegaan. Ik stond even een tijdje terug. Ik had gelijk. Dus ja. Mensen, ik ga even Rijtje Piet dan doen. Ik ga lekker van met mijn GoPro. Dus lekker. Yo, Kees van Mike Jaftel. Zo, net in de Pieter geweest, zoals jullie hebben kunnen zien. Ja, daarnet heb ik ook al een ritje vroeger gedaan. En in dat heb ik niet gefilmd, maar maakt niet uit. En in de Vliegende Holland, die gaat iets later open. Ik heb toch wel het geluk dat de Pieter straks wel in één keer open ging. Dus de schilder. Dus de, ja, dat is wel fijn. Daar hebben jullie ook al de onrijd van kunnen zien. Dus. Dat is ook super leuk. Ik ga nu de, even bij de warme winterweide kijken. Zo'n even rondje eroverheen roepen, ja, dat is wel leuk. Dus ja, eerlijk gezegd, dat ik toch wel leuk vinden. We kunnen helemaal in de winterseizoen. Misschien dat ik straks in de avond nog ook nog even. Als het eind van de middag, begin van de avond. Ook nog eens even kijken, want dan is het donker. Met de warme lampjes, dat is wel lachen. Dat is leuk. Dat is weer. Dat is lachen. Zo. Grappig dat ik zo'n worstenbroodjes kraam hier op de winterweide heb. Dat is leuk. Zo. Hier kijk van mijn keer Eftel. Nou, een klein rondje winterweide gedaan. Ik ga staan. Later op de dag. Of het donker is, wel een keer. Terug naar die winterweide. Het is. Ook als eerlijk gezegd super leuk. Hey! Allemaal leuke medewerkers, ik ga het maar allemaal uit. Ah ja, allemaal fan van mijn keer Eftel natuurlijk. Ja, mensen die we sowieso kennen. Dus ja, dat is sowieso wel even leuk. Ik ga even een rondje over de. Een rondje over de Anton Pieckplein. Dus dat is wel super leuk. Dus nu even een rondje, denk ik. Ik denk om even een rondje in de zweefmolen te gaan. Dus hier op het Anton Pieckplein. Dat is sowieso wel even leuk. Dus maar zeggen. En daar vlak ik mee. Dat is wel leuk zo de winterlijn. Ja, zweefmolen. Oei, wat te vlat. Lekker. Oei. Lekker, lekker. Het is best wel leuk zo achter die zwemmen. Dus. Yo, kijkers van mij, ik even vertel. Ik ben net in de zweefmolen geweest en nu sta ik voor het Lari Koekhuis. Dus ik ga nu nog even een rondje door het Lari Koekhuis. Dat is wel super leuk. Lari en Mark, weer Lari Koekhuis. Ja, ook wel heel leuk. Ik vind het sowieso wel leuk om lekker hier. Om lekker heel dag hier in de Efteling te zijn. Ja, ik geniet er gewoon van om heel te zijn, mensen. Dus. Ik vind het sowieso wel.
sowieso altijd leuk om even gewoon lekker in de Efteling te zijn, lekker te genieten. Dus ja, dat is sowieso altijd wel even lachen. Ja, dat is ook altijd wel leuk. Dus ja, ik ben lekker te sluiten in het park en ook lekker genieten. Dus ik kom nu aan met de lachspiegels, maar dan loop ik even. Ik zit te denken om even te terug gaan kijken bij Lijns Brouwhuis. Want dat is ook altijd wel even grappig om te laten zien, zeg maar. Dan loop ik nu even naar Lijns Brouwhuis. Ja. Kijk, we zijn nu bij de Lijns Brouwhuis. Dat is wel lachen. Dat is wel even leuk. Ik zit te denken om heel even richting Droeven, hoe heet dat, Tom van de Vanplein te gaan. En bij die hebben ook allemaal winterse decoratie en de snowglobe. En hier heb je natuurlijk ook nog eens op dat plein bij een kerstboom staan met sneeuw erin. En de Efteling staat natuurlijk zo tijdelijk om een bepaalde tijd. Komen er ook nog eens van die elfjes naar buiten en dat is ook wel heel leuk. Dus misschien dat ik nog ook nog even een ritje de Reuvelig ga doen. Dat is ook wel lachen en dan ga ik mensen, ik zou zeggen, lekker. Oh!
Ja, kijk eens voor mij, ja, dan nu even richting, of ja, doe nou het Sprookjesmuseum. Ja, super leuk. Ik wil even een flink rondje Sprookjes. Even lekker een Sprookjes bekijken, dus grappig. Ja, ik vind het sowieso altijd leuk om lekker hier in het park te zijn, lekker genieten, lekker van rondjes Sprookjes, dus door. Dus ik heb even de vlucht gedaan, maar zo kan hij even lachen. Dus, ja, dat is ook wel leuk. Dus, we zijn in het drinkend park vandaag, maar ja, maakt dat maakt in principe niet uit. Dus, ja, dat er. Dus, wat ik mijn sprookje van de Reus is nog steeds bezig, maar... Dus, kijk, gezellig, heel lekker in het park, heel lekker het genieten van de zes. Dat is sowieso leuk, daar voor community natuurlijk. Ja. Kunnen we natuurlijk even. Maar ja, het is, ik heb buitendorp. Ja, ik heb buitendorp, mensen, echt. Dus ik loop even. Ik ga gelijk maar even het paddenstoelenparcours door. Dus. Zo lach je. Kijk, paddenstoelenparcours. Even een rondje erheen lopen en dan gaat het. Ik vind het zelf heel leuk. Ja, deze. Ga even weg. Kijk, hier. Kijk, eens hier anders. Ik heb bij deze ook laatst ook al op laten zien. Lekker net of er zo'n kabouter boven een snurken is. Zo lachen. Maar ja. Ik zie weer. Maar andere kabouter. Bij deze moet ik wel even gebukken, maar maakt niet uit. Denk ik denk ook dat ik gelijk even het andere kabouterhuisje door ga. Als je er een gaat en ik er terug ben, dan kan ik het net zo goed in één keer doen. Dus dat is wel altijd even. Grappig. Dus ik denk om dit Ja, dat laatste stukje is wel een ding. Dit sprookje even erin te lopen. Nee. Dit komt er wel fijn. Zo, dat is. Ja, dat sprookje was zo leuk, vooral met die kabouters en alles. Dus ja, dat is. Maar het is gelukkig druk weer, dus gaan ze een stukje verder. Ik heb het schrijven, zie je dat? Het is wel weinig. Gaan ze stukken buiten voor mij. Dat is ook wel grappig. En dus daar. Ik heb natuurlijk een heel rondje door het Sprookjesbos door. Zo, ik zie het wel even leuk om even een rondje door het Sprookjesbos te doen. Kijk, dit is ook een lachje. Nu even weer laten zien. Hey, kijk nou, daar staan allemaal mensen buiten in de kou. Nou, mij niet gezien. Huh, ik ga gewoon lachen. Dat is grappig. Hey, anders gebruikt de reuze. Ja, blijf lachen. En dan gaan we even langs door naar Langrijk. Dat is ook wel leuk.
Dat is wel grappig. Heel lang ben ik op bezoek. Ik heb ook eens vroeger was kneten druk, maar dat maakt niet uit. Ik heb even lang nek te laten zien. Dus. Johnny. Ik heb lang nek. Maar niet met de kleine. In ieder geval lijkt ze zelfs een muts erop. Super grappig. Maar we gaan nu denk ik door naar de raak lichtraak. Dus voor de raak lichtraak dus even kijken. Dus ja, maakt niet uit. En vandaag sprak ik tot 7 uur op, hè. Dat ik hem kwart over 6. Om kwart over 7 ook nog ga ik horen, maar ik denk niet dat ik er even naar ga kijken. Dus misschien dat ik er een ander keertje wel af wil ga kijken. Dus. Dat is ook wel lachen. Nee. Ik loop nu door naar de eigenlijke rijk of kijken. En, ik vind sowieso altijd gezellig om lekker even door het Sprookjesbos heen te lopen. En lekker te genieten van de Sprookjes natuurlijk. En, ja, sowieso wel grappig. En, zo, allee. Ik loop wel nog een beetje achter met de voice, maar dat maakt niet uit. Dat je er een gelukje heeft. Ja, zo goed gelachen. En, hier langs de 7 geitjes aan de boze 12. Even geinig. En, zie je de geiten? Dat is sowieso wel een vlag hier. Ik kan dan niet eens een ander keertje weer. Maar in ieder geval, ik vind het sowieso grappig om zo bruid hier te zijn. Dus ja, dat dus. Ik zeg zeer in mijn leven hier in Parijs. Dus. Ja, dat is. Ik ben nou bijna bij aan zijn grietje. Zal ik even kijken. Ik zie dat hij al af en weg aan zijn grietje. Ik wacht jou. Kijk, dit is het plukje van aan zijn grietje. En, even kijken bij het plukje van. Kijk hier. Vrol, of weet dat? Die heks van Hans en Rietje weet nog niet wat echt aan de paddenstoel natuurlijk. Ik loop nu heel even door naar voor Holland, want die laat het altijd sneeuwen, maar voor mij hoeft die sneeuw niet in ieder geval. Zo, allee. Ja, sowieso wel even leuk. Hoe is het je strekje? Stem, sowieso wel even grappig. Ik
sneeuwen. Oh god. Ze laten weer sneeuwen, hè? Nou. Vrouw Holle toch. Zo mensen, ik loop nou op bij Ilse Strikje dat op lijn. Ook al gezegd. Ja, een rode plein, zeg maar. Dat is ook wel lachen. Ja, het is eigenlijk druk in het park, maar dat maakt niet uit. Dus ik, maar wat dat trekjes heb kunnen doen, prima. Ja, ik vind het wel lekker snoezen, want dat sluit hier in. Dus, hoe ja. Dus, ja. Ja, ik kom nu bij de zes graden. Alleen bij de zes graden is het nog een keer druk. Ik doe hem nog wel een keertje weer als het rustig is. Wat ik wel kan doen is even de looproute van de zes graden doen. Dus ja, doe dat maar aan mensen. Dus, ik wil even reinig. Dus we gaan even verder naar. Ik heb een plein met de Kerenkoning aan zo kijken. Ja. Dus even kijken bij de Kerkkoning. Even kijken hoe met de Kerkkoning. Ja, ik vind het sowieso altijd. Ik vind het sowieso echt kijken zelf. Ik ben echt kijk blij dat ik überhaupt hier in het park ben. Yeah. De Kerenkoning. Nee, volgens mij doet dit nou niet. Staat niet aan of weet ik het wel. Hey, zie de water is bevroren. Kijk hier eens voor. De ruiten zoeken zeg maar eens geluk. En ik ga even kijken bij Reus een klein duimpje. Gezellig hier hebben. Dus de. Oh ja, dat je dan. Kijk, ja. Dan. Ja, het is waarschijnlijk in het nieuwjaar toch, dat die opruimt waarschijnlijk klaar is, ergens in het nieuwjaar. Maar dan ga ik vanzelf als ik nou op mijn vlog zetten wil ik. Dus dat vind ik super leuk. Er is van klein duimpje wel lekker snurken. Kijk, een klein duimpje.
zulke geintjes. Stem. En even kijken, bij repelsteltje. Niemand weet dat die repelsteltje heet. Dus gelijk. Shit, kijk hier maar, zie je er helemaal geen besteld zijn. Niemand weet dat ik repelsteltje heet. Niemand weet dat ik repelsteltje heet. Juist, kijk eens uit, leg. Even repelsteltje, heb je de hele keer eens gezien? Repelsteltje, ja, dat is ook. Zo lach je. Ja, mensen, ik kan nu niet kiezen, niet mijn winterse vest aan. Die ik laatst had gekocht, maar ik dacht dat dit maar eens aan. Dus ja, dus kom je zeker gezellig weer aan het park, dat is het belangrijkste. Dan loop ik even langs. Ik zag het! Weet je, kniezuchtje. Dan ga ik even kijken. Even kijken of ik knie in de kniezen nog wat de kniezen heeft. Wat dan? Dus kijk, ik ga de keuken omhalen. Zo lachen. Zo, dus ik ben benieuwd. Goedendag, ik ben kniezende kniezoor. Wat zeurderig soms, maar ik heb wel een hart van hout. Ja, klopt, je ben ik vanuit de kniezertje. Ik ben wel langs het nieuwe kleren van de keuze, maar loop ik een heel even voorbij. Dus zegt de keizer, want hij lelijk uit zijn dag was gezet. Goed. Ach ja, ja. Even kijken of ik een plastic spoedjes moet filmen als ik kan het doen, maar ja, boeien. Kom, ja, sowieso wel even leuk hier, sowieso in het park. En Ja. Jij doet me niet in de drukte, schat. Ja, ik heb een keer het vroegst om te vertellen, heet. Hier, nou, we hebben nu weer nog vroeg buiten of die in Holland nog open gaat. Samen, ja, dat gaan we straks wel even zien. Ik wil even kijken of de Efteling heb, of klopt, ik kom er straks toch weer langs. Dus de bel. Ja, zo leuk. Ben je er allemaal weer het achtergrond, sprookjesboom? Stem. Dat is een echte.
Ze toeterde een grote toverbel. De toverbel moest er op kapje en samen met Reus de bel terug naar Heks. Ze bliezen hard, heel hard. Blazen jullie ook allemaal mee, kinderen? Blaasbaan. Goed zo. De toverbel vloog terug naar Heks, slokte haar op en vloog weg. Ver, ver weg van het sprookjesbos. Opgeruimd staat Tijdje. Inderdaad. Zo zie je maar, wie een kuil graaft voor een ander, valt er zelf in. Dat doet mij denken aan die dag dat Reus... Maar dat, lieve kinderen, dat is weer een ander verhaal. We kunnen door naar richting vader, even kijken hoe druk het daar is en zo. Ik wist niet of ik wel die kant op. Zo, zo zullen we genieten zo, hè mensen. Lekker. Leiding, Veren Genie. En in ons midden ons rijkorgel, F. Miralda. Wij zijn de charlatans. Dank u. Dank u wel. Ja. Ja, en als we dat toch aan het voorstellen zijn. Hier in het midden. Dit is mijn petovergrootvader, Jozef Charlatan. Hij was dirigent. Ja, en samen met zijn orkest deed hij hier op deze plek mee aan een belangrijk internationaal muziekcomponist. Hier op deze plek, totdat zij allemaal verdwenen. Als u even achter u wilt kijken, dan ziet u taverne in den zwarte kant. Mijn vrouw en ik zijn hier sinds kort een kruidenierswinkel begonnen. Overdag kunt u hier alles kopen. Maar s'nachts... Op een nacht... Onlangs schrokken wij op uit onze slaap omdat wij vreemden vermijden. Sinister, gerommel, kraken, kras. Toen wij eindelijk de moed bij elkaar hadden geraapt, zijn wij onderzoek uitgegaan naar waar deze huiveringwekkende geluiden vandaan kwamen. Nou, achter de zwarte kat, daar vonden wij oude stallen. Nog uit de tijd van de abdij. In het donker vonden wij ons daar een weg tussen manden, kisten, dozen, oude meubelstukken. En daar, verborgen tussen de oude huizen, vonden wij een stapel papieren. Otto, wat is er? Nou, ik ben gekrapt. Eens kijken. Dat zal dat zwarte kittenval zijn, hoor. Ik zeg de hele tijd al, de beest is niet te vertrouwen. Dat kleine zwarte katje bedoel je? Dat kleine zwarte katje, ja. Otto Charlatan, vanaf nu laat jij dat beest met rust. Ben ik duidelijk? Ja, ja, ja. Ja? Goed. Maar wat heb je nou eigenlijk gevonden? Ja. Het zijn... tekeningen van... Kijk, dat is van de oude abdij. Och, en kijk hier... Nou, ja. Ongelooflijk. Kijk toch. Onleesbare geschriften. Zo houden. Hallo, zo, ja. Maar Otto, dit zijn niet zomaar aantekeningen. Dit zijn de aantekeningen van petovergrootvader Jozef. Het is echt haast onleesbaar. De hele avond deed Otto pogingen om die aantekeningen van mijn petovergrootvader te ontcijferen. In de tussentijd was ik kruiden aan het sorteren. In de verte hoorden wij het gekonder van onweerlagen. Ik liep naar het raam en staarde in het duisteren van de nacht. Toen plotseling in een flits werd het bos hel verlicht. En dan... Wat is er aan de hand? En daar zag ik iets. Iets zwaars. Iets groots, iets duisters. Het onnoembare. Otto, ik kijk, ik zie niks. Er is niks aan de hand. Niks aan de hand. En ik ga het op de kruis.
kruiden thee voor je. Ja, ik hoef geen thee. Je moet op te kalmeren. Ik hoef niet te kalmeren. Ik wil hier gewoon weg. Ik heb hoofdpersonen, Esperanza, door heel Europa geduwd. Over de Alpen, over de Pyreneeën. Ik heb speciaal voor jou de zoetkotterdans aan dat en de zittaken. En toen bracht Esperanza ons naar deze onwelspellende plek. En hier vonden wij alle graven van alle orkestleden. En de grappige plak in mijn Engelberg. De eerste, ja, dat weet ik ook wel. En hier vonden we het mausoleum. Van Jozef, Jean-Laurent, Jean met ook een grootvader, Haas met ook een grootvader, die zien van mij. En toen raakten we alles spullen kwijt. En het ezeltje hebben we nog steeds niet teruggevonden. Oh, en we wonen er niet. In het lelijke, afgebladderde grot. Oh, en ik ben ook nog gekrapt. En dan wil jij dat ik je blijf? Ik ga. Otto. Al die ontberingen, die hebben geleid tot dit punt. Otto, er is hier iets. Ik voel het. We zijn er bijna. Felicitas, je dat dan, het maakt niet uit wat je hier staat uit te kramen. Maar ik ga. Otto, charlatan, jij blijft. Ja, Kees van mij keer, zal ik nu even vatten mijn gaan in? En ja, daarna, ja, straks heb ik de charlatans gezien, dus ik was super leuk, dus stuur even lekker de vat, ja, lekker. Ja, oké, voor mij even dat ik vat mijn ranen gedaan en hier even lekker een rij. Mijn vliegende landen is nog steeds gesloten. Dus ik ben wel benieuwd of het hier op rood naar open gaat vandaag. Dus daar ben ik wel benieuwd naar. Gelukkig is de Python wel open. Ja, dat is. Zullen jongen wat altijd mijn favoriete attractie natuurlijk dus. Ja, dat is. Het is even niet anders mensen. Maar als je erop is, gaat het er zeker in. We worden even een ritje op Python, denk ik. Maar gewoon wat leuk is, is de lekker. Thank you.
mensen kunnen naar de Python. Er komt er zelfs de wegenwacht. We hebben daar de wegenwacht hier in het park. Ja, superleuk. Super grappig. Zo, kijkers van mij, Jeff. Ik zit nu even in de oude Tuffer. Dat is ook weer grappig om even in te zetten. Zal die toeteren ook eens even laten horen. Dat is deze toeter dan. Dat is grappig. Maar ik had zoiets van. Ik zou voor de oude Tuffer hebben als ik wel lach. Ja. Want ja, dat is ook wel leuk. Ja, ik heb net uit het Smittelsmoraal zo natuurlijk elke uitje van de oude van de oude Tuffer is helemaal een eigen naam. Dus de. Dat is zeker best wel grappig. Dus de. Maar ik vind het sowieso wel altijd gezellig in het park. Dus ja. Ja, dat is wel jammer dat de Vliegende Hollander dicht is. Ja, dat is wel balen. Maar ja, ik wil dat ze er niets aan doen. Dus, ja. Maar ik heb zoiets van, ja, ik zou de Tuffer hebben. Ja. Dus, ja. We kunnen hier maar verkeer in te gaan, dus ja. Een halve maand is nou een onderhoud, zeg maar, dat schommelschip. Dat ik deze vlog opneem, zeg maar. Ja, maakt niet uit. Dus, ach ja. Dit is sowieso wel afgelopen. Gezellig zo, een oude Tuffer. Dus, nou, ik vind het sowieso wel leuk dat ja, dat ik in het park ben, dus daar. Dus daar, ja, ja, dat is vlak, ja. Leuk om de hele tijd op de toet te duwen. Sowieso wel even leuk. Ja, ze moet ik een stukje met die oude auto die vorig op de baan heeft gereden. En zo, ja, sinds de vervanging van de oude Tuffer hebben ze die oude auto's toch nog wel weer gebruikt. Dus, ik vind die kippen geplaatst als ik heb laten zien. Dat is zo lach, hè? Dus de. Ja. Ja, ik vind ze zo lachen. Even hier in het park te zijn. Dus de. Lekker! Ja, mensen. Het is even leuk dat ik tot sluit hier ben. Ik moet dat met mensen. Grappig. Dus dat ga je niet. Dus daar. Mensen, ik ga zo meteen naar de volgende trekje wat ik ga horen. Dat gaan jullie zo meteen zien. Dus,
ik zeg, blijf daar aan kijken. Dus ze zeggen lekker. Zo kijk ik van mij af dat ik nu de vierde single rijde symbolica in. Dus ja, het is best wel leuk. Dus ik ben best wel lach hier. Maar nee, volgens, ik denk dat ik natuurlijk in die oude tuffer als ik wil even lachen. Ik heb zoiets van, ik ga gewoon even leggen daar. Als je gewoon even die symbolica en zoek wel best leuk. Maar weet je, dit bij de single rijden. Is dat een verrassing welke toer je hebt? Dus dat is natuurlijk met de single rijden, vullen ze daar lege plekken op. Dus in ieder geval, ik ga er lekker in. Dus ga ik ook weer die aan toe filmen. Dus dat jullie weer allemaal meemaken. Dus ik zou zeggen, niet lekker mee. Oh,
Oké, wij zijn hier ook even, want we zijn hier niet straks, dat ik erin heb gezeten en nou, bijna bij station Oost. Maar ik bleef een rondje zitten tot aan, weer aan, Marrijk. Dus, leuk. We zitten nog direct in de stoomtrein, dus we zijn net aangereden. Dus we zijn net rijden, dus we hebben super leuk moesten en even een station heel even wachten. Dus we zijn op rijden, dus super grappig. Superleuk. Ik denk dat jongens en dergs steeds een ander uit. Ik ben even balen, maar ja, dat doe ik ook goed. Kijk mensen, het is Piranha, maar ze zijn een groot onderuit in Den. Het is mijn onderuit voor eigenlijk weet ik veel. Als het Piranha weer open is, word je natuurlijk nog nat en dan nat. Vet en Morgana. Dat is een Max en Moes en Bakkerij Krummel. Alleen, Max en Moes is helemaal een lange tijd dat ik daar niet meer bij in geweest. En natuurlijk hier. Jezus, lekker in de. Ik ben ook graag. Zit het wel grapjes. Zo natuurlijk, als je in de stoomtrein zit, een soort van bouwetitie van Grand Hotel. Zoals jullie dat ook is.
gebouwen een beetje in. Ja, de dal. Ja, zo, als je de tunnel zo verbouwd deed op mijn kanaal van de Kredertal. Ja, met de dansmakam zijn ook nog bezig, maar die gaat oktober 2024 open, hè? Dat is ook wel vet. Mensen, was een. Yo, kijkers van Mikey Aftal, ik ben net gearriveerd op de warme windrijden. Zoals jullie net zagen, ik zat natuurlijk in de stoomtrein. Dus ja, daarna ben ik gewoon van het stoomtrein hier naartoe gelopen. Ik dacht, ja, ik ga toch nog even hier op de warme windrijden, dus even kijken. Dus nog niet helemaal donker, maar ik dacht, ja, boeien. Dus dat wil ik jullie nog even laten zien, dus dat is wel leuk. Dat is super leuk. En dat is wel grappig zo. Ja, dacht, laat nog even een stukje zien van de warme windrijden. Dat is gewoon super vet. En het hier is net zo'n optredentje geweest van zanger, gelukkig weet ik het. Ik ben best leuk. Dus ja, best leuk. Ja, dat is leuk. Maar ja, dit is een eigen ding natuurlijk. En ik heb daarnet natuurlijk van het stoomtrein afkwam. Ik heel eventjes hier zo bij zo'n vreugde vuurtje gestaan. Dat is super vet. Dus wel leuk. En kijk, ja, die kerstboom met al die dingen erin. Dat is natuurlijk wel grappig uit. En nu met die eco-hoedjes en hartjes en zo. Met de Eva en Efteling erin. Dat is ook heel gezegd heel vet. Dus ik blijf lachen. En ook om een bepaalde tijd kan je hier op de slee met op de foto met producer een Parlijn. Ja, dat is ook wel grappig. Dus dat is. Ja. Hier achter mij zien jullie de pagode. Net daar. Ja. Dus ja. Ja, dat is ook wel leuk. En ja, ik ga zo meteen ook weer eens naar een attractie, maar ja, nog even kijken welke hoen of wat. Dus, maar ja, dat is ook wel best wel grappig. Maar ja. Ja, dus weer even een klein rondje in de winterweide. Misschien dat ik de winterweide volgende keer weer in het donker. Als het donker is, weer eens gaan doen. Maar ja, mensen zien wel. Dus eerlijk gezegd, blijft ook wel mooi gemaakt zo die winterweide. Staan ik zo in de gedunde Sirocco pagode in het donker. Weet dat de Python in het donker. En wat wel een nadeel is dat weet die. Ja, de Vliegende Hollander waarschijnlijk niet meer open gaat in de stad. Eerst wat ik keek ook nog even op de Efteling. Ik stond vandaag op gesloten. Dus ik dacht, ja, even balen. Maar ja, maakt niet uit. Vond ik een keer beter. Dus wacht wel, we zullen zien mensen. Dus daar kan dat maar goed. Yo, Kees van Mikey Aftal. Ja, we hebben een stukje windrijden laten zien. Dus zo vet. Ik ben nu onderweg even richting Pagode. Zo leuk. Kijk hier, zo'n winterse kacheltje is super leuk. Leuk ook in verband met de winter, qua winterrijfding, dat soort. Zo leuk. Sowieso leuk, maar ik ben nu terug richting Pagode. En ik ben zo meteen ook nog even richting Sirocco, want dat is ook wel heel vet. En die ook sowieso ik in donker zien, want je ziet alle lichtjes ook in het park, maar ook buitenaf. Dat is ook wel leuk om te zien. Dus ja. Ik heb het zal er ook weer zien gaan. Dus ja, best leuk. Dus dat is lachen. Mensen, ik heb er goed in, dus ik zeg lekker.
Zo mensen, dan zitten we dan, dan gaan we samen dan een pagode. Wel heel erg leuk. Dus dan zien we al die lichtjes beter. Het is ook wel leuk om in een donkere pagode te gaan. Dat is wel vet. Het is ook misschien leuk is om te zien. Ik heb vorige keer al, ook al heb laten zien, die is het schuitje van... met die... de symbolica is ook wel vet. En kijk, daar is die ook nog. Ja, ja, ja. Dit is echt heel vet. Gouden van bovenaf. Kijk dan naar Ruigrijk. Prachtig. Dat is echt best wel leuk zo. Check die windrijden. Check die windrijden van bovenaf. Echt heel vet. Echt goed belichte windrijden. Goed erachter. Daar ergens komt de stoomtrein dat voorbij. Dat vind ik echt heel vet. Ja, ja, zo meteen zien jullie ook natuurlijk de vlinders bij Symbolica. Kijk trouwens de promenade van, hier zie je natuurlijk die vlinders ook wel vet. Maar daarachter, hier zien jullie daar helemaal de promenade, dat is ook erg mooi belicht om eerlijk te zijn. Dat is ook eerlijk gezegd best wel gaaf. Super leuk. Was weer een reetje pagode, dus heel leuk. Zo kijkers van Mike Eiffel, ik kom net uit de pagode, dat was echt super vet. Dat is je net kunnen zien. We zijn nu even bij mijn thuis geroken daar, dat ding. Dus het is ook een vette attractie, dus ja, ik heb er ook maar eens in. Dus denk ik op een GoPro te filmen, of ik denk op een GoPro'tje, dat is denk ik het beste. Dat is sowieso wel vet. Dus ja, wel leuk. Dus zo. Zes. Jan, hou die rustig. Ja, maar ze gaan ook nu de rij in van schrukken. Maar ik hoef nou niet zo heel lang te wachten, dus mensen kunnen wel voordelen erin. Dus ja.
gegeven moment zitten we dan in Schurken. Dus de schuur is zo bijna. Dus is wel vet. En ja, lekker. Voilà, handelsreizigers. Zet je handelswagen vast tussen je voeten en blijf zitten tijdens de vaart. En is storm ons. Behoud je vaart, handelsreizigers. Dus we schouwen naar elk moment, dus de wachtwoord tussen je voeten zetten. Dus de... daar gaan we. Yo, kijkers van Mikey Heft, ik kom eigenlijk net uit Schurken, ja, super leuk. Nu ik super vet moet zien. Was een rietje, was het natuurlijk gefilmd met mijn GoPro hier, echt blij. Super leuk natuurlijk. Ga ik nou doen? Kijk, mensen, is dat zo'n prachtig snowglobe? Ik ben er nog wel een paar keer langs gelopen, maar niet in geweest. Dus ik ga er eens even denk ik gewoon even in en dat die knap daar weer. Gelukkig, gaan we nog eens een keertje binnen kijken wat er is gelachen. Dus ik ga er nou in staan. Dus ik kan er gewoon in staan. Zo lachen. Ik vind het deurtje staan, moet ik wel lachen. Kijk om of ja, mensen bij de foto laten maken of en dan voor de rest van je filmpje kan je er nog bij. Dus erin staat. Wat is dit? Ik ga er nu weer uit, want ik ga nu iets anders doen. Ik ga nu richting de Python. Dus ik ga nu de Python er even in voordat ik om 3 uur zou uitbarren. Dus dan kan ik nog even gewoon even ritje Python doen. Dus dat is ook eerlijk gezegd wel heel vet. Dus best wel leuk gedaan, dus best wel lachen. Dus mensen, ik ga even een rondje Python. Stuk is super leuk. Dus ik zeg lekker. Ja?
staat nou aan? Staat die, Rebecca, kijk even of die aan staat. Zet die aan? Ja, het lampje knippert, hij staat aan. Ja. Oh ja, ik zie het lampje, ja, hij staat aan. Ja. Hij staat aan, ja. Een leuke medewerker zien bij de Python. Jongens, referentje Python, superleuk. Daar gaan we, hè? Lekker! Dus, kijk, die baan is echt goed belegd zo. Lekker! Zo, wat een leuk ritje, mensen. Ja, zeker. Ja. Mooi onride geworden, hoor. Ja. Zo, mensen. Dat was echt een superleuk ritje in de Python. Ik moet naar het front zien zitten. Bij de Python. Ik kwam aan bij de Python en zei ze van, wil je graag voorin zitten? Ik zei, natuurlijk. Ik zei, zeg maar voor jullie. Ik zei, ja, ik heb wel. Moet ik wel een goede onride maken die jullie net gezien. Dat was ook heel erg vet. Zijn medewerkers, ja, dat was echt chill. Dus en dan jammer dat vandaag de Vliegende Hollander niet, mijn favoriete attractie, de Vliegende Hollander niet open gaat. Eerst gaan we eens wegens de lage temperaturen en alles. En dat soort dingen, dus ja, maakt niet uit. Volgende keer beter, dus ja, ik kom toch hier. Vaak zat in het park, dus ik hoop dat jullie genoten hebben van deze superleuke vlog weer. Dus het geeft dan zeker zoveel mogelijk blauwe duimpjes omhoog. En willen jullie meer toffe video's van me zien, abonneer dan zeker mijn kanaal, mensen. En dan zou ik zeggen, tot de volgende video weer. Dus ik zou zeggen, lekker!